Chai taspinne gana lesachi Oslo gohofical an Wittenberg se geramalch an jirig hechgan. Fatan tauri bier cohorachig na hashig sevalisho which an koikiat bliana. Hashin a kainige koikiat bliana je jachtri hoorche, le lutta agus an ta lesachig fat. A torstes jech loch glint in Galven agus na kersnach kan bika kravach. An an davile se shechgieg hashin a cohorachig an kion la je koikiat jieg agus a shechgieg. Haar is munjachkin gan de germarstin Luther, naiad se koike viachkin, an doris a sho mochulu, an een koikiatjieg agus a shachjieg. A charoa icher is an eklish uur is jeegig, waar na vannach agus na hackers ans an eklish hatschlikach. Waar jirach gema mi hollichtje le klechke was an eklish ekonom, kus iri et dunje paeg son mahenis an kuj viachgien. Ik scherf aan mij aan de welle, waar ruchker in de heklische katschlikig, gan een jeklisch herst gritschwach, agus gan een heklische söde aan lager kutjach. Agus hoe kan zo in de kermelch, immerik en aatjach en illis en runjorpe, en waar kuttermach zijn nalessig. Die tatsächliche Vielzahl. Hoorstje nach gaag, faschingach gan nalessig je hukchen, gunkeert en oren aatjach en ille, en waar kuttermach aan. Ha ik baltje en ille, die kutjach drie eentje. Augsburg oder Edinburgh. Augsburg, Donetien, Antwerp, Venice, Kronstadt agus Kopenhagen. Viele andere mehr haben ihre jeweils ganz eigene Geschichte zu erzählen. An Noorschen ga je een kjansue hoorst zewelle voor wel een taspene wie die eichken wo zo amach. Gaan je vatten wanneer ga ver een Jew naar Hollandach aan een Giagach heen koers gabale Wittenberg. An Wittenberg waar me jaloch gero Dorsan va Gema animal, waar meer nu was als kleintje met je en Dorschen. Ha mis mij ook wel a kerstgeljaar wie kan denk nach bieg een heklische prost nog hacking een halve nu as een diach had. Maar een bieg son Martin Luther ergens ne Reina aan de Wittenberg aan de kookjiak schachtjiak. Bí tachas in a dal an Wittenberg agus Berlin go sohoritje fat na Schechken show, a chaneel a lenten gurike am voor. Andreas Wolf, BBC ALBA, Wittenberg.